De kapiteins van de veerboten van Holwert naar Ameland binnen op haar scherpst. Omdat de vargeul nevens rederij Wagenborg net meer diep genoeg is, kun je samen verstrinnen. We hebben diverse punten waar wij echt de snelheid eruit moeten halen. Willen wij niet te hard aan de grond lopen. Mocht dat gebeuren, dan kan er nog wel eens het een en ander aan dek gebeuren natuurlijk. Want we gaan niet snel, maar de vaart die we lopen, als dat in één keer stopt, dan gebeurt er wel wat. Daarom tinken dus en gas weer omnemen. Vertragings binnen vaak een regel als uitzondering. De directeur maakt het hem grutte zwargen. Nog meer dan de helft van de veerboten net meer op tijd vat. Onlangs is het gebeurd dat er bij een begrafenis de mensen moesten wachten. Dat is niet wat het moet zijn. We wachten nog op de veerboot vanuit Holwert. Vertraging wederom, wat denkt u? We gaan het merken. Maar ik deze boot komt te let. En dus slacht de rederij weer alarm. Wagenborg vindt al jaren dat Rijkswaterstaat zo gauw mogelijk de geul uit Jipje mat. Intussen neemt de frustratie bij de passagiers toe. Ze komen te let op het werk bij vergaderingen of op wichtige afspraken. Nou ja, ik moest om 10 uur in het ziekenhuis wezen en de boot vertrok je waaien om 10 uur. Dus ik wie om 11 uur in het ziekenhuis. Dus dat wie vies te let. En die specialisten moeten daar dan ook op wachten. Dat is al hier, Het is echt geluk als je even geen vertraging hebt, maar het is niet anders. Ja, je bent er wel aan. Rijkswaterstaat wil voor eerst nog net reageren. Ze wacht je de brief van de minister aan, die deze week naar de Tweede Kamer gestuurd wordt.